Deze is er wel los van. Toch? Dit is dat niet. Oké, ik ben echt al heel blij trouwens. Wow. Ik sta de ding wel hier, maar dat ja, we kennen het wel tillen. Ja, maar Zijn die ze helpen? Ja. Wow. Hey, lieve. Ik zit even buiten rijden. Wow. Nice. Wow. Eens kan ik me zo helpen. Het is wel makkelijk. Ja, super simpel. Ja. Mooi. Nou hoor. Wat denk ik? Die dingen wat neer? Ja. Nou, that's it. Perfect. Zijn van jij? Zo. Oh, goed gekeurd. Ja toch?
wapperen. En dan steam. That's it. Ruud? Uh-oh. Wow. Oh, dat roept lekker. Ja, het is echt heel lief. Het roept lekker. Echt. Ik vind dat net zo. Het is wel echt lekker, hè? Rijntje. Sally.